Hey hoi en leuk dat je kijkt naar alweer de 8e aflevering van de Making of Untamed. De eerste testritten die zijn inmiddels geweest en dat zag er zo uit. Ja, dat ziet er natuurlijk te gek uit. Maar ik ben nu onderweg naar Wiebe, want hij kan me vast vertellen hoe het allemaal is verlopen met die testritten. Wiebe, de eerste testritten die zitten erop. Hoe is het allemaal verlopen? Heel goed eigenlijk. We hebben afgelopen week volop kunnen draaien met de baan al. Ja, hoe was die eerste rit? Ik kan me voorstellen, je bent natuurlijk best lang mee bezig geweest. Hoe voelde dat? Hoe was dat moment voor jou? Ja, we hebben meteen feest gevierd. Het is toch altijd afwachten. Gaat je meteen in één keer door de baan heen. Loopt alles, draait alles goed. En ja, dat ging met één keer soepel door de baan heen. Heel goed. Nou, we hebben natuurlijk in de vorige aflevering gehoord dat de keuringsdienst, de TÜV, de attractie ook gaat keuren. Maar zodra die zou rijden, zouden we ook de g-krachtmeting doen. Zouden we weten wat de minimale lengte-eis wordt. Ja. Zijn die testen inmiddels gedaan? Ja, die metingen hebben we gedaan vorige week. Het ziet er heel goed uit. De minimum lengte is nu 1,20 meter. Wauw, oh, dat is echt te gek. Dus je hoeft maar 1,20 meter te zijn en dan mag je er al in. Zeker. Dat brengt me gelijk bij mijn laatste vraag. Want er zijn niet zo heel veel mensen mee aan het werk. Maar ik zag er net in het station zaten wel mensen achter een computer heel driftig te typen. Wat zijn die precies aan het doen? Die zijn bezig met alle instellingen. Dus het programmeren van veiligheden, parameters. Je hebt een trein die vol is, die reageert anders dan een lege trein. Al dat soort zaken moeten ingesteld worden. Ja. En je gaat eerst met 1 trein draaien, je draait nu met 2 treinen. Dat is allemaal dingen die ingesteld moeten worden. Het klinkt allemaal duidelijk alsof het niet een kwestie is van stekker erin en gaan. Nee, zeker niet. Er zitten echt 2 à 3 weken tijd in om alles te programmeren. Wauw. Ja, nu de baan dus helemaal compleet is en de eerste testritten erop zitten, is een heel groot gedeelte van de crew van RMC door naar andere projecten. Maar nu zijn er weer andere bedrijven heel druk aan het werk. Denk bijvoorbeeld aan hoveniers, aan de audiovisueel specialisten en zoals Wiebe net al zei, de programmeurs. En met hun heb ik nu een afspraak om te kijken hoe ver zij inmiddels zijn. Thanks for your time. First of all, can you introduce yourself? Okay, yeah, my name is Ricardo. I work for Untamed. Our job is to control, to make it controllable, to make it that people can operate it in manual mode, auto mode, and yeah, also we are looking forward for the diagnostics if something comes wrong, how the system will react on every scenario. So yeah, we got a lot of tests to do. We have to simulate all the scenarios, possible scenarios, and test them. There must be a lot of work done in advance. But is there a lot of things you have to do right here on the spot? No, of course, there's something pre-made before getting here. But of course, you have to put everything together, see if everything is located where it's supposed to, and make it run. So no job is the same? No job is the same. I think your colleagues need you right now because I heard there will be test runs today. Is that right? Well, yeah, pretty much every day. Ja, we lopen nu midden op de bouwplaats van Untamed en heel toevallig is onze directeur, Mascha een rondleiding aan het geven aan Francois Fassier. Ik ben heel benieuwd wat Mascha te vertellen heeft over de eerste testritten en misschien kunnen we Francois ook wat vragen stellen. Can you introduce yourself? My name is Francois. I'm working for the company des Alpes as the director of the leisure park division. So you are the guy who said we are going to do this. Yeah, I answered yes to Mascha. That is a great investment. I'm very proud to have this type of ride in our group. Yeah. And what did make you decide to say yes to this roller coaster? Because we know that we have some problem with the other one, with Robin Hood. We need to do something which will impact the market, and it's a new product. And I think as Walibi, as Compagnie des Alpes, we have to introduce new product in our group and in our parks. And I think it's a perfect product for Walibi Holland. Have you ever ridden one of those RMC coasters before? Yeah, sure, in Swedish, yeah. Cool. In the Kolmården parks, yeah. Oh, so you've done Wildfire, yeah, amazing. Yeah. And how was that experience? So great, smooth, fast, a lot of emotion, a lot of sensation. I hope that we will have the same as perhaps better over there. Of course. And will you be here on July 1st when it opens? Sure, I will be, and I will do.
Nou Mascha, toevallig dat we je hier treffen op de bouwplaats. De eerste testritten die zitten er inmiddels op. Was je bij de eerste testrit, de allereerste? Ja, die heb ik mogen zien en ja, het was gewoon kippenvel, van top tot teen. Zo gaaf, spannend, hè, dat hij ook werkelijk on de trek blijft, zou ik zeggen, maar ook, ja, dat is onbeschrijfelijk. Ja, want zoals ik van Wiebe begreep, is er een eerste rit inderdaad echt spannend. Gaat hij het wel halen? Ja. Hè? Dat kan met frictie te maken hebben. Maar hij deed het gewoon in 1 keer. Is het alles wat je ervan verwacht had? Of? Mooier nog, want hij maakt een geweldig zoevend geluid, alsof hij zweeft eigenlijk. En dan weet je op voorhand, je hoopt het, maar je weet er niets van. Ja, hij heeft een kracht als hij door de baan gaat. Echt een souplesse en een kracht, dat had ik niet verwacht. Geen spijt dat we Robin Hood de deur uit gedaan hebben en dit hebben gedaan. Heel dankbaar dat we het zo gedaan hebben op basis van de fundamenten van Robin Hood, want dat was een superbaan, maar dit is echt super. Ja, dat was hem alweer. De 8e aflevering van de Making of Untamed. Wat zagen die testritten er te gek uit, hè? Ik ben heel benieuwd wat jij vindt van die beelden van de testritten, dus laat dat vooral in de comments hieronder achter. Want in de volgende aflevering, ja, dan zijn we bij de opening van Untamed. Nog een paar dagen en dan mogen we er echt in en dan is het gewoon zover, jongens. Dan is hij open. Vergeet je niet te abonneren op ons YouTube kanaal. Een likeje achter te laten als je deze video leuk vindt. Druk even op dat belletje, zodat jij op de hoogte bent van de nieuwste updates. En dan zie ik jou in de volgende aflevering. Hoi hoi!